Goed 20 minuten ziet Jasper S. het voor de rietskamer. Die bestaat uit 3 ruchters en die moesten bepalen of de verdachte langer vastzitten blijven mat. De officier van justitie wil het voorarrest met het maximum van 90 dagen verlengen. Zijn zitting is altijd achter sletten dwarren. Het is net bekend dus dat Jasper S. zelfs wat zijn had. Het besluit van de ruchters is langom let dat het voorarrest in die verlengd wordt met 90 dagen. De verdachte wordt verdacht van een ernstig strafbaar feit en er waren ook gronden om hem langer vast te houden. Wat zijn die gronden? Dat is de 12-jaarsgrond. Dat betekent verdachte wordt verdacht van een strafbaar feit waarop 12 jaar gevangenisstraf of meer is gesteld en waardoor de rechtsorde ernstig is geschokt. Er is ook de onderzoeksgrond en dat betekent dat het nodig is voor een zorgvuldig onderzoek naar de waarheid. Zijn er nog nieuwe zaken naar voren gebracht, nieuwe feiten? Geen nieuwe feiten, maar wel, we hebben allemaal weer wat meer dossier gekregen. Dus zowel de rechtbank als de verdediging. Die heeft de officier van justitie ook voorgehouden aan de rechtbank. En daaruit luidt het Openbaar Ministerie in ieder geval af dat er voldoende ernstige bezwaren zijn om onze cliënt langer vast te houden. Maar dat zit hem niet in nieuw bewijsmateriaal, bijvoorbeeld naast het DNA-match? Daar geef ik geen antwoord op, omdat in verband met de beperkingen mag ik daar helemaal geen antwoord op geven. Jasper S. was 18 november op zijn plaats in Oud-Waard aanhouden. Er wie een 100% DNA-match. Het onderzoek is nog in volle gang en er kan net een soort oersijn worden. Is uw cliënt ook onderzocht? Nou, er is een psychiater bij hem geweest om te onderzoeken of hij onderzocht moet worden. Dat is een volkomen gebruikelijke procedure bij dit soort zware zaken. En ook daar kunt u niet de uitkomst van vertellen? Nee, dat valt ook allemaal nog onder de beperkingen.